Jullie kunnen dat verdienen. Jullie kunnen de komende week een held zijn. De held. Hebben jullie helden op school? Hebben jullie helden op school? Waar dan? De held? Held? Nee, hebben jullie helden van school? Helden van school? Ja? Ja? Superman! Superman, ja, Superman is ook uiteraard. Maar wie is dat verder? Juffen. Juffen zijn ook een beetje held, ja. Juffen.